Vanwege de oorlog in Libanon is besloten om honderden Nederlanders terug te halen. Vanavond landde het eerste vliegtuig in Eindhoven. Meneer, voor wie komt u? Ik kom voor mijn zuster en mijn zwager. Op wie sta je te wachten? Op mijn vader en een vriend van mijn vader. Vind je het fijn dat ze terugkomen? Ja, maar natuurlijk vind ik dat fijn. Hoe eerder hoe beter. Ja, je weet nooit wat er allemaal gebeurt. Misschien valt er morgen al een bom op het vliegveld. Voor wie zijn de bloemen? Voor mijn vader. Hij is eindelijk terug, gelukkig. Super dankbaar dat het zo kan natuurlijk. Het kan niet altijd zo gaan, dus ik kan niet wachten om hem weer te zien. Ja, want hoe lang heb je hem niet gezien? 3 maanden nu. Hij was daar vanwege mijn zieke oma, die had een hartaanval gehad. En toen is het jammer genoeg zo erg geëscaleerd en zat hij daar vast. Fijn om uw zoon weer te zien. Ja, ik ben zo blij dat ik hem hier terug zie. Ja. Hoe gaat het met u verder? Heeft u... Wel goed, gaat heel goed, perfect. Ja? Ze waren heel goed, de vliegtuig, alles in de vliegtuig was goed. Hoe is het voor hem nu weer terug te zijn? Veilig. Dat is het enige woord, veilig. Maar het is pijnlijk daar. Het is echt pijnlijk. Het was echt zwaar. Je ziet mensen zonder eten, zonder zijn kinderen. Ze zijn gevlucht zonder zijn kinderen. Ja, het is echt pijnlijk en moeilijk. Moeilijk te omschrijven. Echt moeilijk. Ze is er weer, hè? Ja, gelukkig wel. Bent u blij? Ja, ik hou ze vast. Ze gaat niet meer terug. Hoe is het voor jou om weer je vader nu te zien? Dat is hartstikke leuk natuurlijk. Ik ben hartstikke blij. Ja? Echt, ik heb mijn grote vriend weer terug in ieder geval. Ja, ik ben ook heel blij. Ik ben vooral heel erg blij om hoe lief en warm we zijn verwelkomd hier door iedereen. Iedereen komt een praatje met je maken. Water, koffie, thee, chocomel, koekjes, broodjes. Dus heel veel liefde. We gaan nu lekker met elkaar fijn naar huis, denk ik, hè? Ja, denk ik. Ik ga eerst drinken. Ik wens u een hele fijne avond. Nee, hartstikke bedankt. Bedankt, echt bedankt. En bedankt voor alles Nederland. Fijne avond, jongens.